Infopunten over werken in Nederland. Het havenbedrijf van Gent dat wil fuseren met Zeeland Seaports. En een paviljoen met een recordaantal Vlaamse standhouders op de Contacta. Wat is er toch gebeurd met het gezegde? Als een Hollander u niet bedrogen heeft, dan is hij dat vergeten. De Vlamingen lopen met ons weg. Jazeker, natuurlijk houden wij van Nederlanders en van Zeeuwen. Wel, ik zal het sterker zeggen. Ik ben er gewoon hek van, zoals jullie zeggen. Het is zelfs zo dat mijn broer met een Nederlandse vrouw getrouwd is. Dus wij hebben zelfs Nederlanders in de familie gebracht. Het accent van de Zeeuwen is net grappig, want dat leunt heel aan tegen het Gents accent. Dat is een mengeling van het Nederlands en het Gents. En dat maakt het zo wel wat... communiceert makkelijk. Maar ik denk, wat ik ook hier heb gehoord van heel veel bezoekers, is dat er toch heel veel synergieën zijn tussen België en vooral Zeeuwen dan. En dat wij toch echt wel best heel hard op elkaar lijken. Het Bourgondische, de taal, ja, er zijn enkele taalverschillen, maar toch denk ik dat wij toch redelijk op elkaar zijn afgestemd. Ik heb nu ook gehoord dat de haven van Gent samen gaat met de haven van Zeeland. Dus daar, die band is vrij nauw. Wel, het valt me wel op dat de Zeeuwen toch wel een beetje gelijken op onze West-Vlamingen. En dat het toch wel wat moeite vergt om contact te leggen. Ze zijn een beetje in zichzelf gekeerd. Ja, zo sterk zou ik het niet durven zeggen, maar het is toch wel een beetje zo. Zijn wij vlot van betalen? Ik heb daar nog geen negatieve ervaringen mee. Als een Hollander je niet bedrogen heeft, dan, vul eens aan. Heeft hij het vergeten? Kent u dat spreekwoord? Nee, ik ben nu wel gewaarschuwd hè, na deze beurs. Dus ik moet op mijn hoede zijn, dat wil je zeggen. Maar ik ben nog nooit bedrogen geweest door een Hollander. Al die tijd als timmerman heeft hij opgetreden. 3 jaar heeft hij in feite maar het woord van zijn vader verkondigd. Was hij trouwens een goede timmerman? Dat heb ik nooit van gehoord. Het geloof heeft weinig seksappeal meer. De Raad van Middelburg sprak deze week haar zorgen uit over de Oostkerk, die vanaf volgend jaar leeg staat. Tientallen godshuizen in Zeeland zijn inmiddels gesloten of ze staan op de nominatie, bij gebrek aan kerkgangers. Ook steeds minder Terneuzenaren zetten op zondagochtend de wekker om de Heer te loven. Wat is er misgegaan tussen u en de kerk? Ja, dat weet ik niet allemaal. Het geloof, denk ik. Hè? Het echte geloof. Het geloof is weg. Mijn moeder en mijn zusje die gaan nog wel regelmatig naar de kerk. Maar u niet meer? Nee. We gaan nog eens voor als er nog eens iemand trouwt of wordt iemand begraven. Op een gegeven moment gingen we ook nog wel eens met de kerst. Maar daar komt ook niks meer van. Dus. U hebt geen tijd voor het geloof? Wel tijd voor het geloof, maar niet om naar de kerk toe te gaan. Want geloven doe je volgens mij niet alleen op zondagochtend. Ja, je manier van denken verandert. Ik ben van de overtuiging dat ik geen instituut nodig heb om te geloven en om goed te doen of te doen wat ik moet doen. Wat vindt u ervan dat er zoveel kerken leeg komen te staan? Nou, dat vind ik heel erg. Maar gewoon dat ze dus daarom ben ik ook zo voor dat ze proberen om andere bestemmingen voor die gebouwen te vinden. Want het zijn vaak heel bepaald, en liefst de maatschappelijke, ja. Net zoals bijvoorbeeld in Westdorpen, dat ze er een buurthuis van maken en zo, vind ik heel goed. Maar als u straks aan de hemelpoort staat, wat zegt u dan tegen Petrus? Ja, nou, ik denk niet dat ik hem zie. Er is geen hemelpoort. Ik denk het niet. Mijn nieuws is dat de verpaupering van het aanbakterrein, dat daar een einde aan komt. Dat het hele terrein wordt opgeruimd. We krijgen waarschijnlijk appartementen, hopen we. Wat appartementen voor de ouderen. Er is hier op Serenhoek dringend gebrek aan. En dat die verloedering waar we jaren op hebben gekeken, dat daar nu zijn einde aan komt. Het nieuws is dat we binnenkort, binnen 20 dagen, worden we weer opa en oma. Nou, mijn nieuws is dat ik vanmorgen met mijn vrouw naar het ziekenhuis moest. En mijn vrouw kleine behandeling moest ondergaan. En, Want wat was het probleem? Het probleem waren spataderen die vrij opzichtig werden en die dus verwijderd zijn. En ging dat makkelijk? Dat is redelijk makkelijk met enkele prikjes en dat laseren ze dan. Mijn nieuws is dat wij gaan verhuizen. We hebben ons huis te koop gezet. Waarom? Mijn vriendin die komt uit Ouddorp en die wil graag weer terug naar Ouddorp.
Dus vandaar dat we ons huis te koop hebben gezet. Heeft u al kijkers gehad? 0. Geen 1. Ja, over mijn hond Nardo, dat ik op cursus ben geweest en dat hij het goed heeft volbracht. Want hij was nogal druk. Ja, in zijn puppytijd is hij vrij enthousiast. Dus ja, dan is het wel leerzaam om zo'n hond op cursus te laten gaan. Want even voor de duidelijkheid, dit is een hele jonge hond. Dat is een hele jonge hond, ja, maar hij ziet er niet echt jong uit. En hij trekt nou niet meer aan de lijn? Jawel, jawel. Nou, dat is puur zijn enthousiasme en dat moet je ook leren. Goed zo, goed zo. Bravo, ja. Wil je ook reageren op het nieuws? Dat kan elke werkdag, 's middags tussen 5:30 en 6 uur op Omroep Zeeland Radio. Bel 0118 499 999 en zegt u het maar.